Ja, zo leer. Net alleen de bjotjes binnen in het Friesk. Er wordt ook enkeld Friesk sprutsen. Het idee komt van de AFOEK. De eigenaars van de winkel in Eerstermar winnen gelijk enthousiast. Leuk. Echt leuk. Ja, want wij praten hier ook altijd over Fries. En we proberen horen meesten heel bord Fries te praten. Maar, en dus dat is past is precies. Ja, ja. En die extra deal is ook heel Fries. Dus in de gemeente valt het ook heel goed. Geweldig. Echt weer geweldig. En ik vind vooral de spreukjes die het onder de producten staan heen. Dat vind ik prachtig gewoon. Ja. Het doel is voorkomen dat de Friese taal verlengd wordt. En deelnemers hoop je dat ze een voorbeeld binnen voor oorgebieden bij een streektaal. Nou, ik hoop dat het een beetje positief brengt. Kijk, wat zijn een Fries kan soms ook heel bord wezen. Maar toch bijvoorbeeld er nou iets in tekstje onder te zetten, maken ze het wat leuker, wat lichter. Wat makkelijker. En dat vind ik wel mooi, want dit soort dat wij het nog niet aan hebben. Horen supermerken die het meidwaan willen kunnen haar melden bij de AFOEK.